Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat is er elke week. Dat liet beelden zien uit de reportages zat die makker waren van gewest tot gewest. Dat is een nationaal programma voor televisie. En dat brengt dus een hele grote stap is dat aan de keukentafel bij Johan van der Zee. Want die maken de meeste Friese reportages. Had er eigenlijk zien hele leven werken. Jelle-Dam. Ja. Ze door haar jongetje in achterstand. Ik ging er nooit van de man jet. Nee, ik ook net. Nee. Maar ik was toch de uitjouwer, Nikkel Jansma, de oerbenader. En die hier dus het verhaal van een arbeider. Ja. En mooie tekeningetjes. Ja. En mooie verhalen. Ja. En dat vond ik wel, dat vond ik wel bijzonder. Ja, maar het was een bijzonder man. Ja. En dat hebben we even weten in jongetje 28, had u het verteld. En daarna weten we het ik niet meer. Nee, en het boek is echt net een bestseller geworden. Nee. Want er waren nog meer van die boeken, volgens mij. Ik van de socialisten. Nou, laten we maar eens zien naar de reportage over Jelle-Dam uit jongetje 28 van Johan van der Zee. In 1845 en 46, zo hoor ik vader nog vertellen, waren het jaren waarin door de grote massa's honger werd geleden. Zelfs zo dat brandnetels als lekkernij werden beschouwd en koolzaad en raapgroen werden gekookt en gegeten, niet als stevige pap, maar als dunne soep, omdat er zoveel niet te vinden was en de maag toch enigermate, hoe dan ook, bevrediging moest vinden. De vrouw van Heerke Witteveen, gewoonlijk Sterke Heerke genaamd, heeft mij zelf verteld dat er in de omgeving van Drogeham verscheidene van louter hongerlijden gestorven waren. Want vroeger werd het ellende. Eerlijk. Ja. Ellende. Ja, nu zei ze hier, dat ik nog zo slim net. Maar ik heb me vaak op praten gehad. Hoe slimmer dat weer. Wat voor een man wie Joheid? Eerlijk en oprecht. Eerlijk weer. Kun je wat meer over hem vertellen? Och, het weer, ja. Wat mag ik er nog meer van vertellen? Hoe weer er? Ik weer mal met hem. Stonken normaal. Ja. En ook nog riet hebben over niet eens worden. U zei het. Hè? Je dan de heid om riet. Letter vertellen mij ik wel wat dat de groter weer zit maar zeggen. Maar ook liet ze weer ja. Hoe is dat heid? En hoe is dat heid? En hij die leidt altijd uit. Joheid die een soort veroorde mensen ook, hè? Ja. Wat er nog zeker weer, ze kwam altijd bij heid. Ik had gehoord dat Dam iets geschreven had in vroeger tijd. Maar dan moet hij eerst naar zijn dochter gaan. En dan bleek dat hij dat op een zolder heeft staan in de margarinedoos. En dan bekijk je dat dus en dan denk je, ja, dat is toch de moeite waard. Maar er zijn zoveel van die manuscripten die vergeten zijn. Dat is toch de moeite waard waarom, in dit geval? Nou, dit is een manuscript dat gaat over de oude arbeidersbeweging. In de eerste tijd dat de arbeiders zich bewust worden van hun maatschappelijke positie. Nu heb je tegenwoordig meer van dit soort boeken, hè? Is het een beetje mode? Nee, dit is zonder enige... Dus ik vind het geen arrogante opmerking als ik zeg dat dit het meest oude, authentieke schrift is op het gebied van de arbeidersbeweging. Tenminste door een arbeider geschreven. Je krijgt van bovenaf wel vaak veel literatuur. Maar wat de arbeiders zelf dachten, hoe ze voelden, hoe ze werkten, wat hun motieven waren, dat kun je nergens anders zo duidelijk vinden als dit het boek. Mijn ouders woonden, nu juist niet in een van de kleinste, maar toch in een keet of heidehut. Er was geen enkele steen aan. De muren waren van onderen wel een meter breed en liepen dan schuin naar boven toe. Dan stonden ze natuurlijk vast, maar werden daardoor met de tijd zeer begrijpelijk ook bevolkt met allerlei ongedierte. Zoals we ze toen noemden, krobben, duizendpoten, vorkenstekers en vooral met padden. Van de eerste 3 soorten hadden we vooral des zomers het meeste last, daar ze dan dikwijls de bedden bezochten. Een pad heb ik nog nooit aangetroffen op bed. Moet er ook nooit over horen spreken. Maar wel waren ze veeltijds over de vloer. Nog zie ik hoe moeder ze dan met de tang naar buiten bracht. Jo bent in een spitkeek geboren, hè? Ja, Hoe lang ga je daarin wennen? 3 jaar. Maar je vrouw langer, hè? Zo'n een heel jaar ongeveer, ja. Hoe is dat nou? Ik zo'n een heel jaar, ja, rond zo'n een heel jaar. Hoe is dat nou? Nou, ja, ik vond het heel gewoon. Ja, het werd daar wel gezellig, en net zo goed, direct zo goed als hier van binnen, maar ja, van moeten. Dan werd natuurlijk het oortje zo mooi net, hè, want dan weer het bedden. Op een bepaald moment weer Aron, hè? Doe Ja, couldn't toen meer. kwamen de heren van Grote Gasten, hoe werd het al gehoord.
Toen kwam er een boot op dat is men moest in een nieuwbouw, in een Julianenbuurt. En toen kregen we een boot onthoogd van onbewoonbaar verklaarde woningen. Maar dat zei zo griezelig zijn, want dan moesten we wat hier betalen en dat hier ze net. Want mijn man weer vrouwen die kregen 51 ondersteuning. Toen mij 4 ben nog, mijn vrouw, mijn oudste zuster weer trouwd, ja, mijn vrouw ben. Dus dan moest ik nou wat hier houden, dus dat zei ze wel ook griezelig zijn, en daar werden we gratis. En dat, ja, dat winnen we wend, want dat winnen nog wel meer. En hoe zeggen ze nou in dit huis bijvoorbeeld om? Oh, dat weer leuk, hè? Dat kon eigenlijk geen arbeiders in wij, dat weer veel te mooi. Zeiden de mensen toen. Dat kan ik me best herinneren, dat die mensen bij die Temmelio kwamen te beschermen, dat kwam gewoon te bezichtigen. En dan zeiden ze, ja, maar wat arbeider maakt hierin wij, maar dat kan ze net bemeubelen. Dat kan nooit. Net bemeubelen? Nee, dat kon net toen, hè? Meen ze. Daar hebben ze te meer meubels voor? Ja, we hebben er meer meubels voor. Hè? En te meer centen om En te te meer kijken. geld. Dat kon net. Een woning, geheel van zoden gebouwd, strooi en zolder. Zie daar het type van de toenmalige arbeiderswoning. Ik zou u uit mijn jeugd nog taferelen kunnen vertellen die u de haren ten berge zouden doen reizen. Ik zeg u nog alleen maar hoe ganse drommen langs de huizen liepen te bedelen. Ik woonde destijds in de zogenaamde Hamsterheide, Harkema op Einde, waar de hele bevolking zich onledig hield met vlasbraken. Ik zie nog de zwarte vlekken op de ruggen waar de kleren waren doorweekt van het zweet. Ik hoor nog die braken kletteren, waarmee de eersten 's morgens 2 à 3 uur reeds begonnen. De besten konden dan verdienen 45 tot 60 cent per dag. Nou ja, het weer samenrijden, dat braak in weer heel stoffelijk werk. Het weer een stuk stof, hè. Want er zit of 3 aan braakje weer, want dat vlaag dat weer droeg, hè. Dat waar de eerst zet, maar onder het wetter zet. En dan moest het zelf onder het wetter zitten. En dan waren het die poelen weghellen. En dan kwam het op die kanten, op die grijden, en dan waren ze opdroegen, hè. En het goede droeg weer, zeg maar, nou dan ging het naar die braakman daar, hè. Want het weer doe je vroeger al een braakman, jullie, hè. Ik ga wel eens zo'n scherfje dienen, maar eigenlijk braken ga ik nooit in. Nee. Maar er winnen een heel soort van de heide die het wel dienen. Ja, en dan weet ik wel misgewanheid, die hier dan, ik een grote huishouden. En dan weet ik een lietse jongen, dat weer Bobke. En dan kon er een braakje net rekken, want je kon wel zo'n beetje rekken, maar je moest dan, ik zeg maar, een beetje kracht daarop indwan, hè. Dan hier er een steen en daar stier erop. Dat was een jongetje, hè. Ja, maar Sam moest nog naar kost, hè. Er is wel het een en ander verbeteren, hè? Dat scheelt een stuk, hè. Had je nou het idee dat mensen als Jelle Dam, dat hij daar een soort van dienen had? Ja, ik dacht dat dit zo wat de aanvoerder was had. In deze streekje, de oude Jelledam, ja, dat dacht ik al. Ik vind nou een streekroman. Hè? Het gaat vaak wel over boeren of over lieve jonkjes. En ze zijn verroest mooi. Maar als je nou de jonge ben wat vertellen, zo wie het vroeger en zo wie het nog aan. Nou, dan laat ze je rijden, jong. Wie dat toen vroeger zo slim? Of ze zeggen, heb je vroeger ik voor wel keper net? Ja, maar de vroeger ze doen was je nog niet al gedaan. Hè? Dan ging je er net mee weg. Maar het is belangrijk dat de mensen weten hoe het doel wie. Ja. Dat vind ik wel belangrijk, want de mensen zijn nu langs tevreden net als vroeger. Vroeger holp de ene door. Als er een ziek weer, de nächste worden gang heen. Weer er een ziek die net eten mocht, die bracht nog een beetje en die bracht nog een beetje lekker eten. Maar je nog wat gedaan hebben, maar we zijn nog geworden. Hè? De liefde onder de mensen is er net meer. Die is vroeger net. Eerlijk net. En je hoopt je dat als de mensen zo'n boek lezen, dat ze daar wat van prioren. Opstekken zullen, ja. Hoe de toestand was voor de heidebewoners kan men verder het best afleiden uit kleinigheden, die ik me wel goed herinner, maar door de geschiedschrijvers niet zo in finesses worden genoemd, noch gekend. Toch zal het nodig zijn voor hem of haar, die werkelijk belang stelt in de levensomstandigheden van de arbeidende bevolking toen, enige van die kleinigheden mee te delen. Dat een man schreeuwen kon, dat is duidelijk.
dat een man tekening koer, wie ik wel duidelijk, maar dat een man beide zou koer. Dat weer wel uniek natuurlijk. En hij had eigenlijk een rol spelen in de hele sociale geschiedenis. Dus, maar heel verpand. Dat had in je West die had hij de gelegenheid had hier die is maar heel wat werk en en dat is hem dus nooit slagen. Nee. Maar die hing je natuurlijk een soort in die tijd. Daar moest hier het onderwijs meer om denken. Wij gaan naar Sijsbjerm uit 2002. Dat zit al wat dichterbij. Dat verhaal kennen we eigenlijk. Nou ik nog wel. Zout in de groen, zout werd erbij hellen en de groen verzakkerd. Had ik het dan dingen zo gas, dat zal ik wel met de krijgen had met de groen verzakking. Maar dat weer een nationaal onderwerp, meneer Van der Zee. Mocht dat samen? Dat mocht. Dit is mijn allerlaatste onderwerp trouwens. Oké. Dus daarna ben ik maar pensioen gegaan. Ik had nog letterlijk een lelijke reactie van meneer uit Den Haag gewoon die een bepaalde functie hier in ik weet niet meer precies hoe, maar wij lieten in het begin we bij een verzakken pleats. En dat we net toch zout, maar dat we toch gas. Die pleats die we net in de buurt van Sijsbjerm. En nevens mij hinder dat ik wel duidelijk maken. Maar dat waar mij ook zo kweer aangenomen dat ik dat zien liet en in verband bracht met wat er maar dat zout waren. Dus, we show eerst naar de reportage, en die krijgt dat jou een keer mee met mij als centrale figuur Jan van der Baan van de FNP. Je kan hier onderweg beginnen. Hier zie je dus de hele zaak, dat die helemaal uit het verband is. En dan rint dat hier ik bij die wind, de vlieren, die bogen dus ik helemaal aan. Hier is van alles, van pur en dergelijke, iedere tussen genomen. Want de ruten, dat past niet meer. Hè? Dus dit zag het voort, raam bleef een beetje hangen en dan gooi je er wat pur tussen en dan hopen ze maar dat het nog even naar de boven. Dus dan zie je precies hetzelfde resultaat. Dit valt al je bijna van de wei. En wanneer we dus de verdere pleet joggen, dan gaat die hoeken, die rent helemaal uit zijn verband. En ja, dan moet je verwachten dat er dus na verreflectief deze hele zaak toch een keer inwander zakken. Maar je bent politicus, je moet rouwen, denk ik, of net? Nee, absoluut net. Als je alles wat ik weet, en dat is net mijn eigen kennis, maar die kennis heb ik dus van oren opdienen. In het noordwesten van Friesland zit veel zout in de bodem. Na 2 jaar proefboringen wordt het zout sinds 1996 op 1 plek gewonnen, in de buurt van Sijsbjerm. Het zoutwinningsbedrijf Frisia in Harlingen heeft een concessie aangevraagd om op nog 2 plekken naar zout te boren. De bewoners van de streek vlak aan de Waddenzee zijn bang voor de gevolgen. Ik noem ze allemaal even. Van Riet, Dongenboer, Wijnaldum, Sijsbjerm, Pietersbjerm, Oosterbjerm, Kloosterlitlem en Sjemarem, Virtgem. Heel hartelijk welkom op deze bijeenkomst. Het is geweldig dat er zoveel mensen gekomen zijn. Prachtig. Voor ons is dat een teken dat u onze zorgen deelt. Eind vorig jaar vernamen we dat er een nieuwe concessie voor het winnen van zout aankomt in ons gebied. En daarom zijn we als dorpsbelangen bij elkaar gaan zitten en hebben we een overleg en eigenlijk ook wel een beetje een actiegroep samengesteld. Want wij denken namelijk dat die concessie helemaal niet door moet gaan. In het gebied waar nu zout wordt gewonnen, daalt de bodem veel sneller dan wordt verwacht. Deze maand moet de Tweede Kamer beslissen over een nieuwe mijnwet. Nu is het zo dat een particulier die schade lijdt moet bewijzen dat dat komt door de mijnondernemer. Dat lukt bijna nooit. Verschillende politieke partijen willen dat nu omkeren. De mijnondernemer moet in dat geval zien te bewijzen dat hij het niet gedaan heeft. Dat wil zeggen het omkeren van de bewijslast. Ik denk dat het geen goede zaak is.
tweeërlei reden niet. In de eerste plaats is het zo dat het in wezen tegen onze normale rechtsgang is. In de eerste plaats. Daarnaast is het zo dat er juist ook vanuit de politiek de laatste 1,5 jaar initiatieven zijn gekomen om zeg maar, de positie van iemand die meent nadeel te hebben van mijnbouwactiviteiten, dat die zo'n positie juist verbeterd wordt. Het is maar de vraag of de positie van de gedupeerde inderdaad zal verbeteren. Op de protestbijeenkomst in Oosterbierum was er veel verwarring tussen onderzoekers en bewoners. Ik kan dat ook niet verwoorden in die commissie. Jawel. Nee, want dat doet u niet. Want ik krijg dus een brief. Want daarom is er naar u nog een brief toegegaan met de vraag van... kunt u dat nou eventjes goed regelen? Daarom is hij erheen gegaan. Ja, ik heb geschreven dat er scheuren tijdens de zoutwinning zijn. Ik krijg het gewoon niet bij u over. En ik denk dat het beter is om daar met wat mensen bij te doen. Ik wil best nog een keertje naar Seksbierum komen om het te bespreken. Maar u pakt het niet goed aan, dat is het. En dan moet u denken van, nou ja, goed, dan laat iemand anders dat maar doen. Dat is misschien veel beter. U bedoelt het goed, daar ben ik volstrekt van overtuigd. Maar zo werkt dat niet. Heeft u wat te verbergen? Ik denk juist door aan te geven dat wij ook ons in een overeenkomst verplicht hebben om zeg maar, alle informatie die wij op het bedrijf hebben desgewenst aan de commissie Tommel te geven. Dat geeft aan dat wij niks te verbergen hebben. Maar kunt u zich voorstellen dat mensen die hier in de buurt wonen, die merken dat er wat gebeurt? De bodem daalt en die daalt, de bodem daalt, dat klopt. Niet gelijkmatig, dus kunnen dat wil ik tegenspreken. Het is een zeer gelijkmatige daling. Dat zegt u. En een heleboel mensen zeggen dat niet zo is en dat er daardoor scheuren in de woning komen. Dat mensen denken van, dan hebben wij meer rechten. Nou, ik denk dat dat niet zo is. Het gaat er uiteindelijk om van, kunnen mensen goed geïnformeerd worden, kunnen de mensen goed geadviseerd worden. En daarvoor is deze procedure juist opgestart. En ik denk in wezen dat op deze manier veel beter, ook zeg maar, uiteindelijk zeg maar, iemand die vermeent dat hij zeg maar, nadeel heeft van onze activiteiten, dat hij goed geholpen en goed bediend wordt. Een scheur in de muur. Hoe komt dat? Van de zoutwinning. Weet u dat zeker? 99% zeker. 100% zeker. We hadden nooit problemen hier met de muur. Maar er komen steeds meer scheuren in de muur. Je kunt het hier ook zien. Maar dan gaat hij echt knappen. Ah, het zijn kleine scheurtjes en die heb je toch normaal ook wel in een huis? Ik vind dit toch vrij grote scheuren. Als een steen door gaat knappen, zoals hier, dan zeg ik... nee, dit is niet normaal meer. Hieronder knapt hij ook bij de stenen door. Het is natuurlijk wel heel bedreigend dat je huis is je veiligheid, je bestaan. En je weet niet wanneer het ophoudt. Het is ongrijpbaar, je hebt er geen controle over. En dat vind ik verontrustend. Maar het feit dat we niet de enige zijn die schade hebben, dat geeft toch wel wat hoop dat je collectief iets eraan kunt doen. De hele gemeenschap die krijgt er last mee. Alles gaat naast kapot. Ik neem alleen nog maar als er wat verschil van boomverschil is, dan krijg je springende waterleidingen, springende gasbuizen en meer van die toestanden. Dat is alles een keer dat we hier last van hebben, dat we zonder water zetten. Er is alles een keer dat de buis die dus de diepe rioolwateringszuivere leiding, die is alles een keer sprongen hier in het gebied. En ja, het komt nergens van. Dat is juist het probleem. Maar hoe droog je net? Nee, ik droog net. Hier in Adelenstraat ben de huizen, die ben dwarsstromitten. Nou, en dan droog je net. Maar je krijgt wel een beetje de indruk dat je wordt droog, want je doet het net goed. Ik doe het net goed. Nou, ik doe het net goed. Ik presenteer me de hut. En daar kennen ze net over. Want al die mensen van EZ, die wel goed binnen, ja, die worden op een bepaald moment, worden ze alle weer omroepen. Toch?
terug de baas. Waar is de baas? Dat is dat meisje uit Balzert wij. Het meisje uit Balzert wij? Ja, die vogelverschrikker. Ik heb het van het begin al mooi maken in 1994. Het was voor u natuurlijk een welkom instrooi toen de Engelsen uit de luchtwij kwamen en de boottochters die kwamen hier. Want wij waren hier echt in een gebied die echt werkgelegenheid. We zitten er op te wachten. Ja. In de tuinbouw gelukkig. En toen kwam het zo wat. En mijn bedrijf had het enorm op elkaar zetten. Ja, maar de praktijk wijst uit dat achteraf bezien we wel het risico genomen hebben. En dat er dus die daling volle vlucht gebeurt. Dan dat men verzoen had. Dus men had gewoon net weten en men weet gewoon net wat de gevolgen binnen. En dat is heel... Maar zou dat alleen nog zo uitlezen? Ja. Ik hoor van jouw standpunt. Maar ik vind toch dat wij strijden moeten om die mensen die een score in de morgen te helpen. Maar we moeten ook om denken dat we hier alle gewoon een stukje breed houden. Ja. Ik moet erom gulen. Zat je besodemieter worden. Daar moet ik om gulen. De mensen die worden alle maar een kluutje het draait instuurt en ze draaien hun om en ze gaan vrolijk verder. En nou heb ik van mij die gevolg gehad dat de gemeente Friendship ter tien is. Nog zal mij dat eens benijden hoe dat beteer verrent. Die is tjende... Die is tjende nieuwe concepten die er liggen. Nou zal mij dat eens benijden hoe dat verrent als ze ik poert bij stik houden. En hoe ze dat daar afstraft worden straks door Jorritsma. Want die zit echt niet stil, ja. En dan maar het nog verder van de baan? Nou, ik denk dus, dat de zaak voor mij is wel duidelijk. De concessie moet in elk geval net verleend worden. Zolang want we weten wat de gevolgen binnen, in ieder geval zodanig, dat wanneer je de zaken aanwagen, dan zou ik zeggen geen concessie verlenen, maar twat, en dat is nog volle wichtiger, dat er een goede regeling komt, een goede mijnbouwregeling, waarbij de omkering van de bewijslast dus een mooi sluitstuk voor de museum. Squorren, verzakkingen, de driegert van alles daar in Sijsberm in 2002. Is het zo'n beeld nog verhoren, hè? Net volgens mij. Nee, het is nog hetzelfde. Ja. Ik zei bij de omroeples nog weer een onderwerp hoe deze zaak. Dit hier nou ook maken worden. Ja. Dat is, en wat vreemd dat, jongen, wat er in Greens gebeurt, is dat wij net voller op het trommel slaan. Precies. Ja. Er zit hier een hele voleindige man in. Niet alles zo'n dat mensen uit Balzert. Ja. Door Annemarie Jaddersma maar. Ja. Nou, die weer aller christelijkste vel. Ja. Maar ja, het gaat gewoon trouw. Ja, verder hebben we er helemaal niks mee in. Jan van Baan had eigenlijk de laatste 10, 12 jaar dat er als politicus wie het er hier op omzet. Ja. Professor van der Sluis uit Asten het er mij kreeg en het er duidelijk maken van ja, dit jouw skeeën. En we doen niks. Dat is, nee. Dat is Pieter. Denk ik, maar dat weet ik niet. Maar dat is, ja, nou, het is natuurlijk heel raar dat ding in elkaar zakje toch gewin. Nee. Goed, dan ben we dat eens. In Gewest-Friesland, een programma wat er elke sneuntejoen is om je te vertellen over hoe de situatie hier iets weer en soms nog is.